Take you grabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Bega doti ano sheng. Na tambum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. No hoor not loop, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom weer bij deze nieuwe dag. Kijkers, zoals we hier zien zijn twee Surinamers bezig als het ware eigenlijk te protesteren tegen heel wat zaken. Maar kijkers, wat die zaken daar allemaal met zich meebrengen en wat ze inhouden, zullen wij ook zo meteen te weten komen. Kijkers, ik breng u de volgende beelden en de gesprekken toe van deze twee Surinamers. Voor politieke afdrachten is dat gewoon schandalig. Terwijl wij kruimels krijgen. Ja. Verdelen kan beter. Hè? Ja, heel mooi feodaal systeem. Democratie. Hè? Ja, Ja. ook binnen de democratie is het dictatuur, maar goed. Helaas. Helaas, ja. Hey, eigenlijk niet meer met Barcelona treden ook binnen. En kijkers, hier zijn we met twee protesterende Surinamers. Zoals we weten gaat ook alles slecht in en binnen Suriname. Maar kijkers, wij zullen dan ook een gesprek houden met deze mevrouw en deze meneer. Om ook te weten wat zij ook van plan zijn. Goedendag mevrouw, hoe gaat het met u? Ja, gaat niet. Gaat niet, gaat niet. Nee, go. Ja, ja. Maar ja, ik ben gezondheid wel, dus. Oké. En als we kijken naar al deze schrijven op een stuk karton, kunnen we wel relateren dat het waar is. Maar denkt u wel dat zo protesteren een oplossing zal brengen? Ik denk altijd dat protesteren een oplossing brengt. Ik zou niet per definitie zeggen dat protesteren een regering ten val brengt. Dat heeft meerdere factoren nodig. Waaronder een samenwerking van het bedrijfsleven, vakbond, de bevolking natuurlijk.
Maar ik denk wel zeker dat je een signaal kan sturen naar de regering, naar de beleidsmakers. Ik denk Ja. wel zeker dat je van invloed kan zijn, 100%. En als we kijken naar een 400% loonsverhoging. En zoals u het heel mooi heeft geschreven, het volk krijgt kruimels. Hoe kijkt u ernaar? Want 400% is best wel veel. Maar denkt u dat dat enig ding zal veranderen binnen de Nationale Assemblée? Nou, in ieder geval, 400% is een abominabele verhoging. En al helemaal als je bedenkt dat ons iedere keer wordt voorgehouden, althans de loontrekkers, dat het geven van salarisverhogingen eigenlijk onverantwoord is, omdat het niet alleen zal leiden tot koersstijgingen en prijsstijgingen, maar dat we daarmee ook het vertrouwen van het IMF in discrediet brengen. En als dat wordt gebezigd als retoriek en je kort daarop jezelf 400% loonverhoging wil toekennen, dan vraag ik me af waarmee zijn we bezig. Kunnen wij als bevolking die nadenken of ben je gewoon bezig om een loopje met ons verstand te nemen? En ik denk dat het gewoon het laatste is. Maar je moet wel zeggen, als we kijken naar die 400% loonverhoging, dan wordt die gap tussen die beleidsmakers en het normale volk steeds groter. Dat wil zeggen dat wij verder in de finale geraken, want uiteindelijk zullen wij als bevolking moeten opdraaien voor die verhoging van deze kosten. Terwijl de mensen dus steeds rijker worden, want niet alleen hun loon gaat stijgen, maar ook de toelages en de emolumenten die ze uit hoofde van hun ambt krijgen, die gaan in financiële componenten gaan toenemen. Ja. En dan zit je af te vragen, waar zijn we nou in hemelsnaam mee bezig? Dus aan de ene kant zeg je dat anego era kondrepina, een bezuinig, broekriem strakker trekken, maar aan de andere kant dat zit je jezelf wel te verrijken. Ja. En als we kijken naar deze protest, bent u van plan misschien een petitie in te dienen? Nee, we geloven niet in petitie, dat is allemaal. We weten allemaal uit ervaring, er zijn zoveel organisaties geweest die hier een petitie hebben ingediend waar er niets mee is gedaan. En dan denk ik gewoon uit hoofde van de Brokkeponde waterramp. Ja. Hoeveel mensen nu zijn gekomen met petities waar tot de dag van vandaag niet eens één punt van is behandeld. Het gaat gewoon een laadje in daar stof te vergaren, weet je. Dus nee, wij geloven niet in petities, we gaan dat ook niet aanbieden. We zijn hier vandaag, we hadden gerekend dat meestal steeds een vergaderdag, dat ze er zouden zijn. Helaas zijn ze er niet, een groot deel is uitlandig. Anderen hebben de opdracht gekregen niet te komen, zodat er geen quorum verleend wordt. En ze belangrijke wetgeving niet kunnen behandelen. En weer andere, Belly is ziek natuurlijk. Dus ja, ze zijn er vandaag niet. Ik heb wel begrepen dat ze donderdag gaan vergaderen. Dus we hebben besloten dat we donderdag weer hier aanwezig zijn. Ja. En wat zal dan juist de stappen voor donderdag zijn? Zullen jullie met een grotere groep komen of blijft het op z'n tweeën? We hebben niemand opgeroepen. Ja, we hebben gezegd, wij gaan alvast gebruik maken van ons recht. En als er andere mensen zijn die ook gebruik willen maken van hun recht en eigenlijk deze vorm van protest toejuichen, dan staat het ze ook vrij om hier te komen en ook gebruik te maken van een fundamenteel recht om te demonstreren. Dus we gaan geen mensen oproepen. Nogmaals zeggen, wel als u van plan bent of als u solidair bent, dan staat het u vrij om te komen en samen met ons te komen protesteren. Dankjewel.